Chris Dobie, inderdaad, die sprak ik vrijdag. En die had toch wel verwacht dat hij eventueel kans had gemaakt op de Premier League als hij van Rob Cross had gewonnen. Kunnen we even naar luisteren. Yeah, but if you won the game against Cross, you think you will be in the Premier League? Yeah, I think that for sure. I was playing consistently throughout every TV event. I reached the quarters, quite a few of them. Obviously, that would have been a semi-final at the Worlds, and who knows, I could have went on to win the title. But then again, I didn't get that win, and yeah, it was a little knockback. But now we'll move on, and it's a brand new, fresh start to the year, and it's nice to kick off to the. Een win aan de Europoint Tour as well. Stel, had van Rob Cross gewonnen, had hij dan erbij gezeten bij de Premier League? Ik weet het niet, misschien wel. Dat hij de halve finale gehad natuurlijk van het WK. Dan zou het in de plaats van Peter Wright geweest zijn, denk ik. Maar ik denk in de plaats van Rob Cross dan, denk ik. Ik denk dat ze Wright sowieso erbij hadden gewild, hoor. Maar het is dat wat dan niet fair is, hè. Wright had er nooit niet mogen inzitten. Als je kijkt naar zijn laatste paar maanden van vorig jaar, kom. Het is omdat hem zo wat show verkoopt. Met zijn haar en zijn dansje. En zijn, het is ook een spraakpunt. Hè? Iedere week nieuwe pijlen. Iedere leg nieuwe pijlen. Dus ik denk dat daarom meer is dan ze hem erin nemen. Maar ik vind qua niveau en qua prestaties, dat is zeker Dobie over Peter Wright. Ja, hij slaat ook wel echt een modderfiguur dit jaar. Hij heeft nog geen punt gehaald. Dus hij staat gewoon voor lul, vind ik wel. Ja, dat is ook. Maar Ja. dat doet hem ook zijn eigen aan, hè? Ja. Ja, je mag, ja, een van die manieren mag je dat dan niet zeggen van dat hij het slecht doet en dat het sneu is. Maar ik vind het wel echt, als je iedere week ben je gewoon. Je speelt Peter Wright de eerste ronde, oh, dan heb je in ieder geval al 2 gratis punten. Zo is het een beetje nu. Daar lijkt het wel op, ja. Ja. Ja, dat is zo.